Hey iedereen, leuk en tof dat jullie kijken naar mijn nieuwe wereld en een gloednieuwe start van Kingdoms and Castles. Jongens, zoals jullie al zien, ik ben al wat begonnen. En voor de mensen die het super jammer vinden, ja, ik ben gestopt met mijn andere wereld. Maar ik heb goed nieuws voor jullie. Aanstaande zaterdag om 1 uur 's middags ga ik gewoon verder met mijn oude wereld. Ga ik die proberen af te maken. Ik heb een uur lang de tijd om het proberen zo ver mogelijk te komen. En dat is wat ik ga doen. Aanstaande zaterdag om 1 uur. Al vind jij het heel erg jammer dat mijn nieuwe map weg is, ga ik gewoon heel erg makkelijk verder daarmee. De reden is waarom ik een nieuwe wereld ben begonnen en ook al een klein beetje een start heb gemaakt. Dus ik vind het begin, er valt niet zo super veel te doen. Dus eigenlijk wat ik heel erg makkelijk heb gedaan is, ik heb hier twee foresters neergezet. Ik heb hier mijn quarrytje neergezet, zoals je al ziet. Er zitten al 4 mensen te werken. Hier is mijn stockpile en dit is momenteel mijn, mijn stadje eigenlijk. En hier moeten wij nog dingetjes gaan maken, wat ik straks kan doen. En dit is gewoon mijn wereld. Heel veel land. Heel veel hout, zoals je al ziet. Hier is heel erg kaal. Maar met veel iron kunnen we uiteindelijk allemaal weghalen. Maar ik vond het vooral leuk. En ik heb een seed gekregen van iemand hiervoor. Want jullie zeiden van, yo, hey Sam, meer bouwen, meer land. In plaats van alleen maar piers maken. Dus bij deze. Leuk dat jullie er weer zijn in ieder geval. Waar ik vandaag heel erg wil op gaan focussen is dat mijn town af wordt gemaakt. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste, dat ik een mooi beginnetje krijg. En dat ik gewoon lekker verder hiermee kan. En het allerbelangrijkste is dat ik met Norias aan de slag ga. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Nou, ik heb heel veel mazzel dat hier water ligt. Dat ik hier water heb. Right here. Dus hier kan ik een mooie Norian maken. En dan kan ik water straks geven. Kan ik hier een reservoir maken. Ik kan hier een reservoir maken. Dit is een perfecte wereld ervoor. Dus ik ben er hartstikke blij mee. Ik vind het super tof. En het is gewoon een lekker nieuw begin. Leuk dat jullie er weer kijken, boys. Nou, het is hartstikke leuk om een town te maken. En daarna heel veel castle blocks te gaan fixen. Moet je steen fixen. Super duur, right? Het is vervelend. Niemand heeft daar zin in. Dus ik ga gewoon lekker een paar wooden walls maken. Die wooden walls ga ik niet gebruiken voor walls. Dan denk je waarschijnlijk van, Sam, what the fuck? Je gaat wooden walls niet gebruiken voor walls. Voor wat ga je ze dan wel gebruiken? Voor torens. Eigenlijk super makkelijk. Ik ga dit gewoon zo hoog mogelijk maken. Ik kan het niet zo super hoog maken, maar dit is hoog genoeg. En dan kan ik daar straks met town. Waar staat het onder? Castle? Ah, met castle kan ik straks een ballista tower of een archer tower kan ik erop zetten. Terwijl we een chamber of war hebben. En daarvoor hebben we een treasure room nodig. Dus misschien is het handig om daar even op te gaan focussen. Maar voor nu wil ik eigenlijk zo snel mogelijk mensen in mijn kingdom krijgen. Dus dan wil ik ook gewoon zo snel mogelijk dingen gaan bouwen. Dus laten we dat ook gewoon doen. Laten wij hier een cottage gaan maken. Hier een cottage gaan maken. En hier eentje gaan maken. En daar eentje gaan maken. Zodat wij al heel veel mensen in ons kingdom kunnen hebben. En we hebben wel zo snel mogelijk wat eten nodig. Nou, mijn idee was om hier een road te gaan maken. Zo. En die hier naar beneden te gaan maken. En dan kunnen wij deze demolishen. Zo. Die is kapot. Die is kapot. Die is kapot. We staan nu waarschijnlijk enorm in de min met eten. Wat een beetje vervelend is. Maar hey, whatever. Dit wordt uiteindelijk weggehaald. Want ik moet hier een Noria natuurlijk maken. Maar wat ik dan kan doen is een van deze ook even weghalen. Helaas, pindakaas. Je bent nu werkloos. Feels bad. En oh, wacht. Dan maak ik hem iets te ver. Kunnen wij hier even naar food gaan. Windmilletje poppen. Bam. En dan kunnen wij daar al redelijk wat eten gaan produceren. Wat hartstikke mooi is natuurlijk. En we kunnen hier zelfs ook gewoon een orchard kunnen we gaan maken. Ik weet nog steeds niet. En dan kunnen wij hier omheen gewoon simpelweg een farm maken. Zodat wij in ieder geval een relax, een beetje chillen, een efficiënte farm hebben hier nou. Kunnen we daar eten fixen. En deze huisjes, hier zo, deze kleine huisjes, ga ik ook binnenkort weghalen. Staan een beetje zij daar. Is handig om in het begin te hebben natuurlijk. Hoef ik niet superveel geld eraan uit te geven. Of resources eraan uit te geven. Maar die ga ik later pas weghalen. Ik wil eerst, en deze farmpjes hier ook. Ik wil echt dedicated farms hebben en dergelijke. En dat is dus ook waar ik mijn focus op wil gaan leggen.
Momenteel 47 mensen al met 59 bedden. De food shortage. Worden ze niet blij van. Zoals je al zag, wat een beetje vervelend is. Maar het ziet er goed uit. We zijn lekker aan het chillen. We moeten gewoon geduld hebben. Dus nu ons windmill office, zie je ook. Min 17. Pardon. Dat klopt niet. Min 17? Heb ik serieus meer farms nodig? Oké, blijkbaar. Ik dacht serieus dat dit genoeg was. Blijkbaar niet. Dus we maken gewoon meer farms erbij. We kunnen hier gewoon een en al farms neergooien. En uiteindelijk wil ik hier natuurlijk ook farms neergooien. En ik wil me niet per se gaan focussen op muren momenteel. Ik wil vooral gaan focussen op mijn verdediging. En daarmee bedoel ik puur... a good offense is a great defense, zeg ik altijd. Dus ik wil gewoon heel veel Archer Towers en Blitzer Towers hebben. Zodat ik daar gewoon goed mee kan verdedigen. Pretty much. Niet per se muren. Want muren, ze zijn wel sterk. Ze zijn wel chill. Maar ze zijn niet super efficiënt. Dus daar wil ik nog niet mee aan de slag. Zo, dat hout kunnen we wel even weghalen. Zodat wij lekker veel hout krijgen. No man staat momenteel idle. Jaar 11. En het ziet er gewoon hartstikke goed uit. Nu gaat mijn eten veel chiller. Momenteel plus 31. Wat hartstikke mooi is. Wat hartstikke chill natuurlijk is. Met hout is het 47. Stenen 26. En charcoal is momenteel plus 5. Ik heb hier twee charcoal makers gemaakt. Dus eten ziet er momenteel hartstikke goed uit. Waar ik hartstikke blij natuurlijk mee ben. Belangrijk is dat we deze unusable stones zo snel mogelijk ook gaan weghalen. En ik heb eigenlijk zo snel mogelijk mens nodig. Dus ik heb hier 3... Yes. 3 cottages aan de maak. Plus een well natuurlijk erbij, zodat niet alles meteen in de fik vliegt. Dus dit is hartstikke mooi. En dan wil ik nu mijn focus leggen op... ik kan ook wat bekers maken. Heb ik eigenlijk nog niet super erg nodig, right? Ik wil vooral gaan... Ik kan ook een grote stokpaal maken. Nee. Ik moet bij mijn punt blijven. Treasure room. Allerbelangrijkste. Yes, deze wil ik gaan maken. We hebben wel redelijk veel hout momenteel. Dus ik kan wel even een granary maken. Kost wel 30 steen. Ik zie het wel als een investment. Want granaries hebben wij nodig. En die kunnen we het best dus hier maken. En dan kan ik hiernaast ook weer eentje maken. Geloof me, we hebben dit echt harder nodig dan alles. Want het bewaakt eten. Voor de hele winter. Dus spreken dat mijn eten niet ineens verdwijnt in het niks. En het is ineens weg. En dat is super vervelend natuurlijk. 83 bedden met een happiness van 75. No churches or libraries are available. Min 5. Beetje vervelend, beetje naar. Het is prima, though. Dus wij moeten gewoon ervoor gaan verzorgen dat wij nu zo snel mogelijk die trash room kunnen pompen. En dat we daarmee aan de slag kunnen. Ik zal wel gewoon meteen een tweede quarry hier gaan maken. Wat natuurlijk even sneller gaat. Dan krijgen wij in plaats van 24, krijgen we als het goed is 48. Lijkt mij logisch, 48 steen per jaar. Kijk, nu krijgen we al 26. Ik weet niet waarom. Maar, misschien omdat dit een Grandmaster is. Like, je hebt allemaal verschillende skill sets ook. Deze is ook Grandmaster. Deze is Grandmaster in stone cutting. Deze is bijvoorbeeld een apprentice. Dus deze is nog niet zo super goed. Is niet super efficiënt. Dus krijg je ook minder van, denk ik. Momenteel 20 per jaar en hier 24 per jaar. Oké, ik begrijp er geen ene fuck van. Maar maakt niet uit. We hebben genoeg huizen gebouwd. 77 mensen met 95 bedden. Wil ik toch wel even upgraden naar eentje meer. Dat ik gewoon... moet ik eigenlijk één huisje maken. Want dan kan ik 100 mensen in mijn kingdom. Maakt niet uit. Treasure room. Pompen wij even hier neer. Is dat wel een mooi plekje ervoor? Of dat een mooi plekje ervoor is. Misschien is dit een mooi plekje ervoor. Treasure room. Elk moment nu kunnen wij hem gaan maken. 3, 2, 1. There you go. Ik ga hem lekker daar maken. Zoals je ziet, heel veel eten momenteel. 67 plus last year. Komt dan mijn granary ook. Nog niet eens. Oh, moet je voorstellen dat we dat nog niet eens hebben. Dan gaat dit van 50, gaat denk ik naar 150, denk ik. Oké, je zet al min 3 loss to exposure. En dat voorkomt... Al heb jij een granary, voorkomt dat. En dat is super chill. Min 26. Plus 450 food storage. Zoals je al ziet, nu kunnen we 500 eten bewaren. Wat insane chill is. Ik weet niet waarom deze open gaat. Het is een beetje weird. Een beetje creepy. 33 hout. 20 steen. Het ziet er allemaal goed uit. Het ziet er allemaal heel erg relaxed uit. En deze mannekes hebben wel een lekker biertje verdiend. Dus ik zal hier even een tavern pompen.
Zo, daar worden ze blij van. En dat hebben ze natuurlijk ook wel gewoon verdiend. Dus, we kunnen nu lekker gold claimen. Ik zet mijn tax rate ook even lekker op 2. Best wel hoog. Maar ik heb even snel wat gold nodig, zodat ik mijn verdediging hier kan maken. En daarna weer verder kan met uitbreiden. Eigenlijk kan ik dat nu ook wel doen. Ik heb 25... Ik weet wat, ik verander deze wel naar 1. Zo, hoppakee. En dan ga ik nu al uitbreiden. Dus we kunnen ook een stone road maken. Nee, is te duur. Kunnen we nu heel makkelijk gewoon 1 en 2. En dan kunnen wij... Hoppakee. Kunnen wij dit weer gaan fixen. Kunnen we gewoon heel makkelijk hier een vierkantje van maken. Ik denk dat dat persoonlijk het mooiste eruit gaat zien. Al gaan wij dat niet per se overal maken. Maar wel veel gaan maken. Dus over van deze vierkantjes. En dan heb je een soort van districts overal. Wat ik persoonlijk wel vet vind. Zo. Deze is niet accuraat. Shit. Deze klopt niet. Deze zal ik wel even mooi maken. Want hey, als het er niet mooi uitziet, jongens. Dan is het ook niet chill. En we willen natuurlijk alles er mooi uit laten zien. Kijk, there you go. Oh, ik heb een idee. Ik heb een leuk idee. Oh shit, we hebben hout nodig. Demolish die. Kijk, wat we kunnen doen is hier eentje maken. Zo, hoppakee. Dan klopt die misschien meer. Dan hebben we eigenlijk hier ook nog eentje nodig. Oh, dan kunnen we eigenlijk ook hier eentje maken, right? En dan ziet het er gewoon nice uit. Oh my god, nee! Alles zat in de fik. Alsjeblieft, deze mag niet kapot. Oh, thank god. Saved. Oh my god, dat was close. Kijk, dan komen ze allemaal met hout eraan. En hoppakee. There you go. Overal roads. Kijk, dan kan ik hier straks ook gewoon mooie paar cottages maken. Hier kan ik cottages maken. En het ziet er allemaal... Kijk, kan ik hier bijvoorbeeld ook een mason maken. En dan kan ik hier... Het is nice. Geloof me, het is nice. Het enige wat we nu nodig hebben is even een arch tower. Dus 25 hout hebben we nodig. Dus ik ga even tegen mijn mensjes zeggen dat ze heel veel hout rondom de forester moeten gaan hakken. Zodat ik lekker veel hout kan fixen. Kijk, lekker veel hout al. En dan kan ik hier heel makkelijk arch towers neerzetten. Pomp en pomp. Hoppakee. En dan wil ik dat eigenlijk ook hier gaan maken. Dus we hebben nu daar 2 castle blocks, om zo te zeggen. Dan kan ik hier nog eentje maken. 3 hoog. En even kijken, dan kan ik hier... Het is niet mooi of zo, maar dat boeit me ook niet. Het staat niet super gelijk, om zo te zeggen. Maar dat maakt niet uit met die archer towers. Het gaat erom dat de roads allemaal mooi zijn. Dat vind ik het allerbelangrijkste. Maar dan kunnen wij hier ook gewoon 2 arch towers poppen. En dan hebben wij al simpelweg genoeg verdediging voor de eerste Viking raid. Ja, dit ziet er heel zielig uit, maar die boompjes komen straks allemaal terug. We hebben lekker veel hout neer ook. Dus wat ik ook even kan doen, is wat ik al heel graag wou doen, is hier een manor maken. En dan wil ik straks nog een manor maken, waardoor wij 100 mensen hebben. Of meer dan 100 mensen in ons kingdom hebben. En ze allemaal lekker blij zijn. En zoals je al ziet, 0 loss to exposure. Fuck yeah. En we kunnen echt enorm veel hout of eten bewaren. En kunnen we straks ook hier nog gaan upgraden. Dus het is allemaal, gaat het allemaal super chill. Daar ben ik blij mee. Kijk, eigenlijk wil ik ook nog even een tweede... Oh, blijkbaar heb ik geen hout meer. Zo, hoppakee. Een extra forcer wil ik gaan maken. Nu wil ik eigenlijk hier gaan maken. Alleen dan moeten wij dit verder laten bouwen. En dan moet ik hem hier gaan maken. Geen probleem is, alleen het is wel een beetje een kutklus. De manor is ook al bijna af. Zodra die af is, dan kunnen daar 25 mensen als het goed is in wonen. En dan hebben wij lekker veel mensen in mijn kingdom al. En geloof me jongens, ik vind dit een hele fijne map. Omdat het heel veel land is. En dat is gewoon super chill. Want dan kan ik gewoon een veel mooiere kingdom maken dan eerst. En zoals je al ziet, ik ben hier al lekker bezig. En hier willen we natuurlijk ook even een paar roads gaan maken. Natuurlijk is het belangrijk. Hoppakee, ik denk dat ik maar 3 nodig heb eerlijk gezegd. Want ik kan hem nu hier maken. En hier wil ik hem maken. Hoppakee. Dus we hebben nu 3 forcers. En dan krijgen we lekker veel hout ervan. Charcoal makers doen het hartstikke goed. En de manor is ook al bijna klaar. Ik kan al zelfs een nieuwe manor maken. Wauw. There you go. Waarom niet? Toch? En dan wil ik hier 2 manors maken, hier 2 cottages en dan hier ook 2 cottage. Ik vond het hartstikke nice. Als deze af is, dan springt dit, als het goed is, naar 1.15. Als ik het goed heb. En dan het enige wat we nog hoeven te doen is
een Archer Tower hierop bouwen. En dan hebben we redelijk een goede verdediging als de Vikings eraan komen. Want dit verdedigt dit allemaal. Deze verdedigt dit allemaal. Deze verdedigt mijn mines. Alleen mijn forcers worden niet verdedigd. Dat is wel een beetje een probleem. En deze verdedigt natuurlijk dit hier gewoon lekker. Het is bijna af, jongens. Nog 6 houtjes heeft hij nodig. En dan kunnen wij ook, kan ik upgraden naar 100 mensen. Elk moment nu. Gewoon, daar komt het aan. Als ze dat paarse boven zijn hoofd hebben, dan betekent dat ze aan het doen zijn voor de building die ik heb geselecteerd. Dus de laatste, hier komt hij aan. The man, the myth, the legend. And he did it. En momenteel 120 mensen. In 20. Dat is nice. Ja, 25 mensen passen erin. Oké. Okay. Dat is logisch. Fire Risk ligt redelijk in het midden. We moeten meer wells maken. Simpel gezegd. Jongens, bedankt voor het kijken. Ik hoop dat jullie deze aflevering leuk vonden. Meer Kingdoms and Castles komt eraan. Maak maar geen zorgen. Ik vind het een hartstikke leuk spel. Tot de volgende keer. Ciao.